Als de stad bruist, wil ik dat delen. Als ik Den Haag zeg, is dit mijn antwoord. Ik ken de heg, ik ken de steggen, ik ken de kroegen, maar ook paleizen. Als ik door de stad fiets, zie ik toeristen. Als die dan vragen, waar is het centrum? Waar is het meisje, dat met die parel, dat van Vermeer? Dan geef ik antwoord. Als zij dan zeggen, hij is een toerist, dan weet ik meteen al, dat zijn twee Duitsers. Als zij aan mij vraagt, hoe ziet die dunen? Als ik dan uitleg, iemand geraden. Als hij wil weten, hoe zal ik hingehen van de Rotterdam, over de Lange Voorhout, gevangen poort, of toch naar de kermis? Dan weet ik raad en dan neem ik ze mee. Dan neem ik ze mee naar een museum, Museum Mesdag, Museum Escher, het Haags Historisch. Als zij dan zegt, ik spreek nur Deutsch, doe ik of ik Spaans ben om haar te pesten. Als hij mij dan aankijkt, of etwas los is. Als ik dan terugkijk, is het weer oorlog. Waalsdorper vlakte met al die doden, Duitse soldaten in onze straten. Maar het is geen oorlog. Es gibt kein Krieg, het is vakantie. Duitse toeristen komen de stad zien en varen er wel bij als ik de weg wijs. Met mijn handje, mijn vingertje en mijn duim. Als Haags Jantje. De vorige overleden stadsengel Martin Kloppenburg vroeg mij vlak voor zijn dood of ik, als hij dood was, een standbeeld voor hem wilde oprichten. Ik zei, nou ja, Martin, ik ga het proberen. En waar moet dat standbeeld dan komen te staan? En hij zei, nou, doe maar gewoon midden Pontificaan op de Grote Markt. Dan zijn ze nog niet van me af. Nou ja, ik zeg, wat moet er dan op dat standbeeld komen te staan? Toen zei hij, God is dichterbijer dan je denkt. En ik zeg, Martin, als het nou niet lukt. Hij zei, schrijf dan maar een liedje over me. Zie die engel daar tussen mensen gaan, wankelend en onzichtbaar. Hoe zijn licht toch schijnt door de muren heen van een stad op geld gebouwd. Zie wie hem niet zien, die zichzelf niet zien, wankelend en onwrikbaar. Hoe zijn licht toch schijnt door hun muren heen, als hij om een euro vraagt. Hoe een klein gebaar, een praatje hier en daar, wonderen kan verrichten. Als hij bloemen maakt van de mensen hier, en van de stad een tuin. Soms is ook een engel moe, soms wordt ook een engel oud. Toch komt hij steeds weer naar je toe met zijn bekertje van goud. Zie die zwerver daar, waar het jongetje altijd weer doorheen schijnt. Zie die vleugelman zonder achternaam, want een engel kent geen faam. Want een engel kent geen faam. Want mijn engel. Democratie nog steeds wordt vermoord. Net zoals de kop van Oldenbarneveld rolt over het schavot, omdat de zoon van de vader des vaderlands zich beknot voelde in zijn macht. Daar waar de gebroeders de Wit door de Oranjepeupel zijn gelinst, omdat zij democratie proberen te benaderen. Ja, Den Haag. Waar kabinetten sneuvelden, in nachten van vermoeide en eigenwijze politici die nooit begrepen hebben dat hun ego en ik ondergeschikt is aan dat waar men ze voor gekozen heeft.
Den Haag. Het centrum van vermoorde onschuld en onder het tapijt geschoven schuld. Den Haag, waar Pieter Jellis Troelstra zich vergiste in de kracht van de Rode Week, waarvan hij dacht dat het een revolutie was. Maar nee, niet rood, weer oranje. Ja, Den Haag. Zie het maar eens los van oranje. Ha, Prinsjesdag, waar vorsten zich laten toeren, het volk zich laat hoeren en zich verkneukelt in de kleur en de geuren van vergane glorie. Den Haag. Ondanks alles hou ik van die stad. Maar helaas, als ik al iets ben, ik ben geen Hagenaar. Geen ander. De poëzie van deze stad zorgt dat ik er wil wonen. Haar zilte ziel, zo vlak bij zee, maakt dat ik er blijf komen. Op pleinen dwaal ik doelloos rond. Ik mors mijn tijd in straten, waar elke stap zeggingskracht geeft aan onbesproken paden. En kom ik op bekend terrein, dan voel ik haar ontvreemding. Ze draagt mij voort. Ze inspireert. Nooit ben ik meer een eenling. Ik draag haar als een tweede huid. Haar ziel in mij verankerd. Die stad waar ik geboren ben. Den Haag. Voor mij geen ander. Trots. Trots op de kleuren die het palet van elke meester versierde. Op de naam die in elke taal zijn kracht behoudt. Op alle 5800 meter van de architectonische leerschool. Trots op het hof, op de lange en op de korte, op de wind zo ijzig als een blik, op de duinen en op de vissers, op de ooievaar en op het 500.000. Trots, trots op het gevoel, trots om hier te mogen zijn. Dank u wel. Niemand die ik dan ken, kent deze stad. Dat ik dan in een portiekwoning op de Beeklaan bij een onbekende tante een vreemde lumper moet eten. Dat ik dan ervaar dat er niets buitenaardser is dan iets te proeven dat hetzelfde heet, maar niet hetzelfde is. Den Haag en de lumper ervaring lossen samen op mijn tong. De fluisterkruipsels van bochten naar onbekende zijstraten en bruggen en schaduwspellen van de hoge bomen richting het Zuiderpark en de rozenbottelstruiken langs de Dierense Laan en ik delen dan dit geheim. Dat als iets er hetzelfde uitziet, maar toch anders is, dan iets ook anders uit kan zien en toch hetzelfde kan zijn. Een ander huis wordt thuis. Andere kinderen worden vrienden. Een andere stad wordt Den Haag. Dat er zo spelonken openen die bosjes heten, barsten er paradijsjes uit hun voegen die ik Jamin noem, en val ik gewoon weer in slaap tegen de schouder van mijn vader. Op de Laan, Kopers van Kattenburg. Nee, ik ben geen Haagenees. Ik kom niet uit Den Haag. Ik ben van Den Haag geworden. Terras aan de bierkade. Plotseling jij. Je steeds nog meedogenloos beeldschoon beeld draait de jazz op onscherp. Ik verlies perspectief. Ik heb vaak geen focus als iets me te lief. Een boot zingt van kwijt, van geluk dat niet mag. En nu? Syncopische improvisatie. Na de tel, ik kijk weg. Hoop dat jij me niet zag. De Hofsteden. Uithof, Eskamp, Wiemt. Polders aan de westerrand. Ingeklemd door stenen reuzen. Boerderijen verscholen tussen bomen. Andries Hofsteden, bewoner van zijn hoeve, neemt je in verhalen mee. Terwijl koeien roeien, krimpt de wind naar zee. Zijn stem moet wel boeien, brengt geuren mee van eindeloos groene weiden en wuivend graan. Hoe kan het bestaan dat de Hofstee is gespaard? Rijven schreeuwen
en de hond Donald voor de open haard. Deze hoeve in de Uithofspolder is als een prent op zolder, maar dan en nog steeds levensecht. Boer zijn is meester en knecht van vee en woning, met klompen en kiel de koning. Ja.